De brandweer van Ruivel viert dit jaar het 75-jarig jubileum. En om dat te vieren werden groot zoet gepakt op de open dagen afgelopen zondag. Voor uw bovenzijde op dit moment glas verwijderd. Ja, zeker op zo'n moment. We hebben vandaag de open dag hier op Manege de Vossenkeul. Open dag voor ons brandweer in het kader van het 75-jarig bestaan. En ja goed, vandaag laten we heel veel dingen zien. Zoals hierachter een hulpverlening, dus een ongeval, wie wil dat eigenlijk oplossen. Maar vandaag is ook de demo te zien van de frietpan. De demo te zien van de autobrand is straks hier in brand wordt gestoken. Dus ja, hier is zoveel te zien vandaag in het kader van het 75-jarig bestaan. Dat ik aardig gaat animo, hè? Veel jullie op de been vandaag? Ja, we zien net nu van start en het loopt nu al storm, dus dat moet ik nog net verwachten wat we vanmiddag gaan krijgen. Ik vind dat wel opvallend, hè? De brandweer bestaat een aantal jaar. Maar waar deze dan veel dan als de brandweer is op een Ruivel? Wie zit dat precies? Nou, gans vroeger waren het niet georganiseerd zoals nu. Maar voor 1940, voor dat vuur eigenlijk zijn opgericht, dat het officieel werden, waren er wel veranderende reglementen en dingen waar aangehouden van de bevolking werden dan opgeroepen om te komen helpen met water te slijpen, met emmers water en dergelijke. Dus er was wel iets, maar niet echt officieel een brandweerpost zoals we dat vandaag kennen. De brandweerpost in Ruivel wordt eigenlijk grotendeels bemand door vrijwilligers. Dus er zit niet alleen een hulpverleningsinstantie, maar ook een soort vereniging. Ja, dat zijn eigenlijk twee dingen die bijeen horen, zeg maar, ik vind het ook heel opvallend, die organisatie. Ja, nou, als organisatie bestaat eigenlijk uit brandweer. Brandweer zitten de vrijwilligers inderdaad in. En daarnevenbij hebben we een vereniging, dat is de brandweervereniging de Schoentrekkers. En daar komen zeg maar, de oud-leden, de niet-actieve leden, die struimen er eigenlijk mee in, zodat die niet in een gaat vallen, zo gezegd. En dat die toch nog betrokken werden bij activiteiten die we doen, zoals vandaag een open dag. En gisteren zoals de brandweerwedstrijd, de landelijke finale, wat we gaan organiseren. En in eerste instantie gaat het natuurlijk om dat je brandweer zit van de gemeente Bezel. Er is ook veel over te doen geweest, maar je zit er gelukkig nog, hè? Ja, zeker. We zullen ook altijd blijven bestaan. We zitten precies tussen twee hoofdposten in, Venlo en Remond. En ja, er is geen sprake van dat vuur hier zo verdwijnen of wat dan ook. Dus we blijven in stand en we zorgen absoluut voor de veiligheid van de burgers in deze gemeente. Vandaag de open dag, hebben we al aangegeven, veel demonstraties. Is het voor u ook vooral organiseren vandaag of kunt u er al nog een beetje van genieten? Ja, we genieten op en top. Sowieso is het inderdaad het organiseren en kijken dat alles goed verloopt. Maar ja goed, we hebben het weer mee en de mensen zijn allemaal aanwezig, vuurlijke talen. Dus ja, we genieten er absoluut van.